En in de AJC had ik het tamelijk in mijn jeugdvereniging. Daar was ik een ijverig lid van geworden. Zelfs zo ijverig dat ik in de leiding kwam te zitten. De buurtleiding. En wij woonden in de Transvaalbuurt. Meest Joodse mensen die van de sanering van de binnenstad naar die nieuwe buurt waren gekomen. En daar zat ik dus. En dat was meestal Joodse kinderen. Het was een bijna Joodse buurt daar. En we hebben daar prachtig werk gedaan altijd. Veel goed werk voor kinderen. We hadden er zelf groot plezier in. En in de AJC vonden ze al gauw uit wat ik in staat was om te doen. Wat ik zelf niet wist, dat zagen zij, de oudere leiding. En de afdeling Amsterdam, dus alle buurten bij elkaar, die vormden een afdeling. De afdeling Amsterdam, die had op kunstgebied een dansgroep, volksdansgroep, ja. En die hadden een muziekgroep, uitstekende muziek maakte die, onder uitstekende leiding. De man die de leiding had ervan, die is later nog directeur geworden van het Concertgebouw in Amsterdam. Zo'n goede leraren hadden we. En we hadden een theatergroep, een lekentheater, maar we leerden theater. En de leider van de theatergroep was Gerard Das. Zijn broer was een lid van een echte werkende theatergroep. De echte werkende theatergroep was onder leiding van Ben Groeneveld. Ben Groeneveld die bemoeide zich daadwerkelijk met theaterwerk in de AJC. Wij noemden onszelf lekenspelers. We waren leken. Maar onder zijn leiding leerden we van Vondel, van Griekse theaters. We leerden van toneeltechniek. Vooral goed voor onze opleiding was, hij had zijn eigen theater. Ben Groeneveld was onze leraar. De leider was Gerard Das. De broer van Gerard Das was Arie Das. Jij hebt Gerard Das nog ontmoet, hè, ja, toen hij in Bussum woonde. Ja. En na de oorlog heb ik goed contact met hem gehad. En zij waren heel erg fanatiek theaterliefhebbers. Ben Groeneveld die had een werkgroep zelf, theaterspelers, die als theatergroep door het land gingen, waar ze kans kregen om te spelen. En vaak, het waren allemaal arme mensen, vaak was er geen geld genoeg voor hun in een contract om een spel na te komen. Ze konden het alleen maar doen als ze een paar krachten hadden die het mindere werk wouden doen. Dat waren wij. Dan zeiden ze, wil jullie met ons mee? En dan reden met ze mee het hele land door waar ze die avond moesten optreden. En wij moesten aangeven, woorden aangeven, papieren aangeven, aan het touwtje trekken, de gordijnen open en dicht maken, geluiden maken als dat nodig was. Ja, in theater worden veel geluiden gebruikt achter de coulissen. Je hoort alleen maar het geluid, je ziet de geluidmakers niet. Dat waren wij. En onder leiding van Gerard Das deden we voor cultuurgroepen opvoeringen. En we maakten zelfs sketches. We waren de enigste die lachten, meestal. Ja. Het was een wondervolle tijd, het was een geweldige tijd.
Ja. Op de fiets gingen we van Amsterdam naar Friesland. Daar moesten we spelen. Of naar Drenthe. Of naar Limburg. Gingen we op de fiets naartoe. Zonder een cent te verdienen. Nou, dat wilden we. We vonden het heerlijk. De vriendschap met elkaar is na de oorlog, de mensen die nog leefden, geweldig doorgezet.